Goedenavond, welkom terug. Tijd voor Zeeland de Week, het nieuwsoverzicht van deze afgelopen week. Een 64-jarige man uit Tilburg is in de nacht van zondag op maandag om het leven gekomen bij een eenzijdig ongeluk. En dat gebeurde op de Mauritsweg bij IJsendijken. Voorbijgangers zagen dat een auto tegen een boom stond en alarmeerden de hulpdiensten. Het slachtoffer bleek ter plekke overleden te zijn. De HZ heeft aanzienlijk meer aanmeldingen gekregen dan vorig jaar. Om precies te zijn 3% meer dan vorig jaar. Ik ben niet ontevreden. De aanmeldcijfers zien er goed uit. Maar op onderdelen valt het aantal aanmeldingen juist tegen. Zo is er beduidend minder animo voor de zorgopleidingen. Dat heeft te maken met de werkdruk die er is, het salaris wat niet al te hoog is. En ook het besmettingsgevaar wat je zag tijdens de coronaperiode. En volgens mij heeft dat ook effect gehad op de instroom. Want de instroom blijft aanmerkelijk achter bij vorig jaar. Wel goed nieuws voor de basisscholen, want het tekort lijkt daar op termijn iets minder te worden. In tegenstelling tot verpleegkunde zien we bij leraar basisonderwijs, de PABO, dat daar aanmerkelijk meer inschrijvingen zijn. Zowel voltijd als vooral ook deeltijd. Dus dat is echt heel goed voor het leraartekort, want daar hebben we met z'n allen in deze regio hard aan gewerkt. Je ziet nu dat dat zijn vrucht aflevert en daar ben ik heel erg blij mee. Zelf is de HZ vooral ook blij dat er meer aanmeldingen zijn binnengekomen van buitenlandse studenten. Het is onze doelstelling om 20% van de studentenpopulatie uit het buitenland te laten komen. En dat gaat nu langzamerhand de goede kant op. We zaten altijd zo rond de 11-12% en we gaan nu stijgen naar een 13-14%. Dat vind ik een verrijking voor de studentenpopulatie en bovendien een belangrijke bijdrage aan de economie van Zeeland. Ja, het zou natuurlijk fantastisch wezen als we in juli straks hier in het vernieuwde Scheldekwartier bij die prachtige nieuwe kades ook weer tolships kunnen ontvangen. En ik stel me voor dat hier dan de Oosterschelde afgemeerd ligt, het Nederlandse tolship. En dat daar verderop aan de Albionkade dat daar de DAR komt te liggen, het Poolse opleidingsschip. Geen grote sail zoals in 2013, maar een iets kleinere variant. Dat is wat Dick Schipper in juli wil neerzetten in Vlissingen. En hij kan niet wachten. Ja, dat is wel heel leuk. Die schepen die horen bij Vlissingen. En heel veel Vlissingers en heel veel Zeeuwen die vinden dat ook geweldig. Die vragen daar ook best vaak naar. Maar ja, het zijn niet van die eenvoudige dingen. Het is nu nog stil aan de kade hier in het Scheldekwartier. Maar we gaan ervan uit dat eind juli hier de grote driemastenschepen zullen liggen met masten van tientallen meters hoog. En dat hier dan ook heel veel publiek kan gaan genieten van die prachtige zeilschepen. Het is gelukt om op een duurzame en effectievere manier PFAS uit afvalwater te halen. Bij afvalverwerker Indaver in Hoek is de afgelopen 4 maanden proef gedraaid met een nieuwe zuiveringsinstallatie die de kankerverwekkende stof uit het water kan halen. De resultaten waren zo goed dat de proef wordt omgezet naar een permanente installatie. Via het proces van omgekeerde osmose moet het water gezuiverd worden van PFAS. Simpel gezegd? Drukken we onder hoge druk water door een aantal hele kleine gaatjes, waardoor het water erdoor gaat en de vervuiling achterblijft. Zo gaat het afvalwater de zuiveringsinstallatie in. Dit wordt eruit gehaald met als resultaat schoon water. Bij Indaver zijn ze opgetogen met de resultaten. Voor de meeste PFAS-ketens halen we echt 100% rendement. Er zijn een aantal kleinere moleculen waar we nog een nabehandelingsstap voor nodig hebben. Maar dat lijkt een niet zo moeilijke opdracht meer. In Hoek werkt het, maar dat betekent niet dat deze oplossing zomaar overal toe te passen is. Het ene afvalwater is het andere afvalwater niet. En het hangt er vanaf welke componenten erin zitten. En je hebt bepaalde componenten zoals zout, die in deze installatie heel snel het zouden blokkeren en vervuilen. Waardoor je heel regelmatig bepaalde componenten moet gaan vervangen of moet gaan opschonen. Als alles meezit, is de nieuwe zuiveringsinstallatie in Hoek aan het einde van het jaar gereed. Het casco van de school in Oost-Soeburg dat verkeerd omstaat, wordt afgebroken en opnieuw opgebouwd. Vorige maand is de bouw stilgelegd toen bleek dat de school verkeerd om werd gebouwd. Zo zat de trap aan de achterkant in plaats van de voorkant. Volgens het schoolbestuur wordt de fout zo snel mogelijk goed gemaakt. Leerlingen zitten tijdelijk in een noodgebouw. Het is nog niet duidelijk wanneer de nieuwe school klaar zal zijn. Het kabinet neemt later deze maand een besluit over het wel of niet uitstellen van de ontpoldering van de Hedwiegepolder. Het kabinet wil eerst nog een paar onderzoeken afwachten en op basis daarvan wordt dan een besluit genomen. In overleg met Vlaanderen en de provincie Zeeland. Dat schrijft minister Van der Wal aan de Tweede Kamer.
De Kamer riep het kabinet vorige maand nog op de ontpoldering uit te stellen, zolang de gevolgen van de PFAS-vervuiling niet duidelijk zijn voor het gebied en voor de omgeving. Het is begin deze week nog niet duidelijk hoe de persoon die zaterdag dood werd aangetroffen in een woning in Schoondijken om het leven is gekomen. Om een doodsoorzaak te kunnen achterhalen is er sectie verricht op het lichaam. Een misdrijf kan volgens de politie nog niet worden uitgesloten. Omdat er nog veel onduidelijk is, doet de politie ook geen mededelingen over de identiteit van de persoon. Van het weekend is de woning in Schoondijken onderzocht en daarbij is een flinke hoeveelheid bewijsmateriaal verzameld en meegenomen. Het was weer even geleden dat er op de dinsdag na Pinksteren weer ringrijden was. En na zo'n 2 jaar uitstel genoten de ringrijders en de toeschouwers in Oostkapelle daar weer met volle teugen van. Ja, heel fijn, heel gezellig, gewoon met iedereen weer lekker leuke dingen doen. Ja, heerlijk, genieten. Je wil toch wel elke wedstrijd meedoen. Gezelligheid, en toch ook een beetje voor te steken. En hoe gaat het? Redelijk. Laten we het daarop houden. Het is toch een traditie die niet verloren mag gaan. En als je jaren niet op derde Pinkster rijdt, dan kent niemand het meer. En dan is het gebruik gewoon weg. En voor ons is dat toch de mooiste wedstrijd van het jaar. Het is niet alleen gezelligheid, er wordt ook gestreden om de prijzen. En als je de rood-wit-blauwe sjerp draagt, dan sta je bovenaan in het klassement. Heel goed natuurlijk, zeker op derde Pinksters traditie. Dus het is altijd heel leuk om hier weer te rijden en spreekt voor zich, voor mijn gevoel. Ja, zeker. Bij een frontale aanrijding op de Oost-Westweg bij Kamperland is een 40-jarige man uit Middelburg om het leven gekomen. Rond 7:30 botsten een vrachtwagen en een personenauto op elkaar. De weg was een groot deel van de dag dicht voor onderzoek. De toekomst van tientallen kleine Zeeuwse zwembaden loopt mogelijk gevaar, zoals hier bij Aqua Claire bij IJsendijken. In een nieuwe initiatiefwet staat dat zwemlessen alleen gegeven mogen worden in baden van minimaal 25 meter lang. En dan komen ze hier 13 meter tekort. Ja, dat is niet te betalen. Niet alleen voor dat, maar de waterinhoud, de verwarming, de gasprijzen, ze reizen de pan uit allemaal. Dat gaat allemaal echt niet. In Zeeland zijn er zo'n 25 van dit soort kleine zwemscholen. Ze verzorgen een flink deel van de zwemlessen. Er wordt allemaal op gehamerd dat iedere kind zwemlessen doen en iedere kind belangrijk. Maar als er zoveel zwembaden dadelijk gaan verdwijnen of niet meer kunnen, dan weet ik niet wie dat op gaat vangen. De directeur van de Isaac Beekman Academie in Capelle en nog 7 andere scholen vertrekt nu toch. Eerder eiste minister Wiersma van Onderwijs al dat hij zou opstappen, maar dat weigerde hij toen. Dit voorjaar bleek dat er sprake was van financieel wanbeheer bij de scholen. Geld dat voor onderwijs bestemd was, ging naar andere dingen. 337 inwoners van de gemeente Veren hebben laten weten wat voor nieuwe burgemeester ze willen hebben. Het moet iemand zijn met veel oog voor de inwoners. Geen vergadertijger, maar een efficiënte probleemoplosser. En volgens sommigen het liefst een vrouw, want mannen in de politiek in Veren die zijn er al genoeg. De gemeente hoopt eind dit jaar of begin volgend jaar een nieuwe burgemeester te kunnen benoemen. Het waren donderdag zenuwslopende uren voor veel scholieren en hun familie. De uitslagen van de eindexamens. Hoi, met Lune. Hey Lune, je spreekt met meneer Gunst. Hoi. Ik ben een belrondje aan het doen naar alle geslaagde leerlingen. Ik mag jou van harte feliciteren met het behalen van je VWO6-diploma. Oh, gelukkig. Yay! Proficiat meisje. Ik ben trots op je. Hoe voelt dat nou? Ja, heel raar. Ja? Maar ja, gewoon een beetje nog niet echt beseffen of zo, maar wel leuk. Ja, nou gefeliciteerd nogmaals. En wat voor pakket had je eigenlijk? Economie en maatschappij had ik. En wat voor vakken heb je dan? Economie, bedrijfseconomie, geschiedenis, wiskunde, Frans, Duits, Nederlands. Dat was het denk ik. Okay. Ja. En wat ga je studeren straks? Psychologie in Tilburg. En heb je al een kamer? Nee, ik ben aan het zoeken, maar ik denk dat het wel goed moet komen. Okay. Nou, ik neem aan dat je nu gaat feesten. Ja, ja? Ik ga eerst naar school en dan ga ik het vieren. Oké, nou veel plezier. Dank u. Leerlingen van VMBO-kader en VMBO-basis zitten nog langer in spanning, want zij krijgen komende week pas de resultaten van hun eindexamens. 3 plekken in Zeeland zijn in beeld als extra opvanglocatie voor asielzoekers. 2 in Vlissingen en 1 locatie in Veren. Daar zouden cruiseschepen moeten komen te liggen, waar tijdelijk vele honderden mensen kunnen worden opgevangen. Er lopen vergaande onderhandelingen over een groot cruiseschip hier in de buitenhaven van Vlissingen en een cruiseschip in Vlissingen-Oost.
In totaal kunnen daarop 2500 mensen worden opgevangen. Daarnaast wordt er gesproken over een kleiner schip voor 180 mensen dat mogelijk aan de Veerse Dam kan komen te liggen. De beslissing is nog niet genomen, maar er is een kans hoor dat er hier en misschien ook op andere plekken straks schepen zullen liggen voor vluchtelingen. Want de nood is enorm hoog. Er zijn snel extra opvangplekken nodig. En er is nu een Zeeuwse ondernemer die deze schepen aanbiedt. Dus reken maar dat het ministerie zeer geïnteresseerd is. En reken maar dat het ministerie druk legt op de gemeente. Deze week was Zeeland het decor voor enkele etappes van de ZLM-tour. Zo werd de tweede etappe donderdag gereden van Veren naar Goes. 183 kilometer was dat. Met de Oosterscheldekering en de Zeelandbrug in het parcours. Door de harde wind ontstond er een kopgroep met daarbij leider Olaf Kooi en 2 Zeeuwen. Mick van Dijk uit Koningsplaat en Thijs de Lange uit Kattendijke. En dan een opmerkelijk moment. De kopgroep die bij Leeuwendorp moet stoppen voor de trein. Ze behouden wel genoeg voorsprong en dan draait het uit op een sprint. Die wordt gewonnen door de Italiaan Jacob Mareczko. Maar hij week van zijn lijn af en werd na de wedstrijd gediskwalificeerd. En zodoende werd opnieuw Olaf Kooi winnaar. Hoe ga je als boer zo verstandig en zuinig mogelijk met water om? Zodat je altijd genoeg van dat water hebt om je gewassen te laten groeien. Op Schouwen-Duiveland kunnen boeren gaan experimenteren met zoetwater. De gemeente heeft daarvoor een budget van 1 miljoen euro beschikbaar gesteld. Nou ja, je kan zien dat de toplaag erg droog is. Maar goed, je ziet wel als je dieper gaat. Dus dat kan je hier goed zien. Kijk, die is gewoon nog prachtig vochtig. Dus als je hierin zaait, is dat gewoon prima. Nou komen hier bonen in, dus die kan ik ook wat dieper zaaien. Dat scheelt. Dus dat gaat nog echt wel lukken, denk ik, in deze omstandigheden. Moet je echt hele fijnzadige gewassen zaaien. Van de week heb ik ook nog sigorij gezaaid. Ja, dat vind ik nu wel spannend onder deze omstandigheden. Dus of dat goed komt, of dat straks opkomt. Lennart heeft samen met zijn vader een biologisch landbouwbedrijf in Kerkwerven. Ook hij heeft steeds meer last van droge periodes in de landbouw. Schouwen-Duiveland gaat dit jaar 1 miljoen euro uittrekken voor innovatiefoutjes voor boeren die eens willen kijken hoe ze de droogte te lijf willen gaan. Je ziet dat op Schouwen-Duiveland er heel veel variatie is in dus de grond, de ondergrond, hoe dik de grond is, hoeveel water het doorlaat. Ja, en daarom zeggen we het is belangrijk dat agrariërs ook zelf aan de slag gaan met innovatie. Maar je kunt denken aan druppelirrigatie, je kunt ook denken aan het anders bewerken van het land. Er is zelfs ook budget beschikbaar voor eventueel machine die het land bijvoorbeeld op een meer duurzame manier bewerkt. Dus er zijn eigenlijk heel veel verschillende mogelijkheden. Zeeland moet gemiddeld 12% minder stikstof gaan uitstoten. Al zijn er op sommige plekken in onze provincie waar dat voor wel 95% terug moet. Dat heeft het kabinet vrijdagmiddag bekendgemaakt. Zeeland lijkt er met een gemiddelde van 12% nog genadig vanaf te komen in vergelijking met andere provincies. Het kabinet wil dat Nederland in 2030 50% minder stikstof uitstoot. Stikstof is afkomstig uit industrie, auto's en ook uit veeteelt en is een bedreiging voor natuurgebieden. Al jaren is bekend dat de overheid de uitstoot fors wil terugdringen. Bouwprojecten kwamen stil te liggen omdat die activiteiten ook weer stikstof zouden uitstoten. Ook wil de overheid boeren uitkopen in de buurt van natuurgebieden. Dat leidde al tot felle demonstraties, waarbij ook Zeeuwse boeren van zich lieten horen. De provincie vindt het vooral jammer dat er nu vooral gefocust wordt op de landbouw, wat eigenlijk in Zeeland maar een klein aandeel heeft aan de stikstofuitstoot. De provincie zag wat er in het rapport staat natuurlijk deels wel aankomen, maar er zat ook nog wel een verrassing in. Nou ja, misschien die boer die rond die Natura 2000 zit, die heeft dit misschien wel zien aankomen. Ik moet zeggen, daar zijn we als provincie ook al mee in gesprek. Dus we hebben niet de afgelopen jaren tijdens die crisis stilgezeten. We hebben al met boeren gesproken. Maar wat voor veel boeren en eigenlijk ook voor ons als provincie wel een verrassing was, dat de minister ook heeft gezegd dat in de niet-Natura 2000 gebieden, dat noemen we het Natuurnetwerk Nederland, daar hebben we ook in Zeeland hectares van, dat ook daar de stikstof behoorlijk naar beneden moet. En ik moet zeggen, dat was een onaangename verrassing, ook voor ons als provincies. Chemiebedrijf Sabiek in Bergen op Zoom stort jaarlijks 50 kilo PFAS in de Westerschelde.
Dat meldde gedeputeerde Dick van der Velde aan Provinciale Staten vrijdag. De cijfers heeft hij gekregen van de provincie Brabant. Sabiek maakt grondstoffen voor de industrie, zoals plastic korrels, en heeft een vergunning voor deze PFAS-lozingen. Wel wil het bedrijf haar PFAS-uitstoot met 90% gaan terugdringen. Statenleden reageerden verbaasd en willen dat Sabiek helemaal geen PFAS meer uitstoot. Grootste vervuiler op de Westerschelde blijft nog altijd het bedrijf 3M in Antwerpen, dat tot voor kort 3000 kilo per jaar aan PFAS loosde. De politie zoekt getuigen en camerabeelden van een steekpartij in Vlissingen. Bij de steekpartij is een 23-jarige Middelburger gewond geraakt. Hij is naar het ziekenhuis gebracht. Het incident gebeurde in de Beatrixlaan. Volgens getuigen was er sprake van een vechtpartij. De politie heeft daarna 3 verdachten aangehouden. 2 mannen uit Vlissingen en 1 uit Middelburg. En ook zijn er 2 auto's in beslag genomen. Voor de politie is nog niet duidelijk wat er zich precies heeft afgespeeld. En daarom is de politie op zoek naar camerabeelden van bijvoorbeeld gevels in de buurt en ook op zoek naar getuigen. En in Zeeland wonen de meeste 100-plussers van Nederland, blijkt uit cijfers van het CBS. In verhouding tot het aantal inwoners natuurlijk wel te verstaan. 105 Zeeuwen zijn ouder dan 100 jaar. En van die 105 zijn er 89 vrouwen. En de oudste inwoner van Zeeland is ook een vrouw. Ze woont in Oost-Soeburg en ze is vorig weekend 108 jaar oud geworden. En we besluiten met de bultrug, het zoogdier dat de afgelopen weken meerdere keren voor de Zeeuwse en Belgische kust is gezien, is opnieuw gespot. Dat gebeurde gisteren in de Westerschelde tussen Terneuzen en Breskes. Volgens SOS Dolfijn zwemt hij nog wel actief rond, maar lijkt hij toch ook wel wat vermagerd. Over het algemeen kunnen bultruggen best wel goed in kustwateren leven. Maar bij dit dier hebben we wel gezien dat hij wel mager is. En dat hij ook wel een wat slechtere huid heeft. En dat geeft toch wel wat zorgen. Volgens SOS Dolfijn gaat het om dezelfde bultrug die eerder werd gezien 1 juni voor de Belgische kust. En een week later voor de kust van Nieuw-Vlieland en ook voor de kust van Cadzand. En tot zover het overzicht van het Zeeuwse nieuws van de afgelopen week. Zometeen weer het laatste nieuws van deze zaterdag. Nog een hele fijne zaterdagavond en graag tot morgen.